De laatste keertspartij van het jaar is weer spelen. De Oudehoutpartij is altijd de laatste van het jaar. Een verslag van Roelof de Vries. Het belang van deze partij is benamen waar dit seizoen het individuele klassement wint. Elke partij kan een keertjes punten pakken en onder eind wordt dan zien waar de beste is. Leider in het klassement is nou tegen Triemstra met 42 punten. 2 oren kunnen hem nog inheljen. Gewoon wij zien petoegenoot Gert-Anne van der Bos en die oren is Hans Wassenaar. Beide 40 punten, maar bij deze Trogmenoor Lotse partij treft Hans Wassenaar het net. Vannacht om 4 uur pas weer rondkwam van het EK Keertsen in Noord-Frankrijk en ik nog eens geen goed lot. Hij gaat er in de eerste omloop fot aan. Maatje Hendrik Tosma en Erik Heidsma binnen zijn kanslist zien Johan van der Meulen, Reense Pieter Riemstra en Daniel Isger. De beslissing valt dan ook fot al in de hele finale. Tegen Riemstra matje zijn maat van der Bos. De winnaar komt in de finale, maar wint dan ook voor het klassement. Van der Bos keert met Sjoerd de Jong en Lars Pieter van Straten en Triemstra met Jan de Groot en Pier Biersma. Maar het parcours van der Bos is min of meer kanslist in het parcours van tegen Triemstra. Hij treft het net met zijn maten, want ik Lars Pieter van Straten en Sjoerd de Jong hebben meedingen onder het Europees kampioenschap keertsen en me dus vannacht ik let waarom kwam. Ze gingen er uiteindelijk kanslist aan tegen Triemstra, die dus de winnaar wordt van het individueel klassement van dit seizoen. Hij wint en dus net Gert-Anne van der Bos. Hoe zagrijnig best? Ik ben best wel zagrijnig, maar ja, het helpt je net zoveel meer, hè? Wie toch wel belangrijk in het klassement van de Verdij, je komt toch te winnen. Nou, dat weet ik niet, maar het is het laatste, tot de laatste partij is het spannend. En had je van tegen winnen, dan hij je het klassement. En als hij wint, dan won hij hem. Wie won denk je van die nog, toch of net? Ja, ik wil heel graag. Ik dacht wel even zijn laatste wedstrijd, ik dacht nog wel in alles of niets. En nou, Xavier dus ik. En won prop op zijn gelijkeerd. Maar al een keer krijgt hun kant uit, dus ja, krijgt net. Hier is zo een begin van dit seizoen, maar die scouder staat toch. Als je nou aan het einde van dit seizoen als winnaar inzoerst? Nou, nee, ja, hoopt, maar net verwachten. Nee, de eerste halfwacht zijn de eerste cyclus voor Keertse koe. En de eerste partij in Weidem, nou ja, dat ging goed tot de finale. Toen ging ik toch wel een soort les van schouder. En ik heb ook besloten om terug te gaan toen. En elke week is het eigenlijk wel beter worden. Maar een liedje dipje al wat seizoen. Toen heb ik nog 3 partijen mis totaal. Maar uiteindelijk weer goed weer omkomen. En ja, dat het zo houden het en dat je dan naar het klassement winnen mooi, dat is ja, net verwacht van tevoren.